Ja, Duitsland is helemaal super, Gerard. Dat gaat helemaal goed komen. We stonden vorige week in 3 landen op nummer 1. Duitsland, Zwitserland, Oostenrijk. Met een liedje dat wij geschreven hebben voor Die Amigos. En het is eigenlijk begonnen met Schatje maak je foto. Schatje schenk maar een foto. En daarna hebben ze volgens mij 23 singles in Duitsland. Ja, alle liedjes die we sowieso in Nederland hebben gedaan, die gaan er allemaal naartoe. Maar nu zijn we bezig om liedjes echt voor Duitse artiesten te schrijven. Dus geen vertaling of zo, maar gewoon compleet nieuwe liedjes. En die Amigos was er één van. Daar hebben we 5 liedjes naartoe gedaan. Maar we waren eigenlijk te laat voor de album. Hebben er nog eentje opgezet. Dus de volgende 4 liedjes komen ook weer op het nieuwe album van Amigos. En er zijn er weer nieuwe artiesten die er eigenlijk aangemeld hebben voor liedjes. Door het succes zijn we vaak op tv te zien in Duitsland. En er is vraag gekomen naar Gebroeders Co in Duitsland. Dus we gaan vanaf Oktoberfest in Nederland gaan we sowieso een half uur Co in Nederland doen. En we zijn bezig met een single in Duitsland. Die zijn we nu aan het produceren. Dus die komen als het goed is rond Oktoberfest uit in Duitsland. Dan gaan we weer richting Duitsland.